Samen werden er van de morgen 8 zonnepanelen geplaatst op het dak van de familie Leenstra in Lippenhuizen. Ze hadden er jaren nog twijfelen, maar nu in het uit. Om de prijzen van zonnepanelen botzak binnen en de energieprijzen juist omheen gaan. Daardoor kunnen we goed 10 jaar de investering waarom verdienen worden. Als je in de energierekening heeft naast wat je per kilowatt betaalt en dat keer 4000, dan zit je toch in de buurt van 800 euro jaar. Zonnepanelen kunnen eigenlijk voor het eerst uit zonder subsidie. En dat lukt niet alleen de particulieren als Leenstra, maar bijgelijks ook een soort boeren. Installateur Johan Bakker denkt met zijn bedrijf twakkersvolle panelen te plaatsen als vrienden hier. Maar om de vraag staan is, komt er ook meer verlet van goede werknemers. Het bedrijf groeit elke keer wel 20-30% en op het moment gaat het gewoon heel hard dat we, ja, ik denk binnen nu en hier dat we wel naar 15 mensen te kennen. De installateurs maken dat wel druk ha. Nu we genoeg leidt de loods van Avison in Huisterveen nog graad van zonnepanelen. Maar die binnen wel haast alle jaren verzijn. Gewoon mensen wacht je ook nog naar je subsidieregelingen voor zonnepanelen na. Voor de branche net een goede zaak, vindt Bakker. Ik bericht gewoon een beetje dat er nou eigenlijk een soort subsidievorm komt dat men 6% betaalt met door zonnepanelen. Maar dat is al je helemaal afwachten en ja, we hadden er als branche wel een beetje last van, want het werd weer onrustig. Zit er nog een idealistisch motief achter of is het puur financieel? Nee, wel een beetje idealistisch, maar ik ben net gekke Henkie. Ik wil het wel in ongeveer 10 tot 12 jaar waarom verzinnen hebben. Het verlet is groot, maar kun je oerald samen zonnepanelen plaatsen? Het antwoord is ja. Er is zelfs geen vergunning voor nodig. Wel gelden de orde regels voor monumentale gebouwen en beschermen dorpsgezichten.